Het onderzoek naar de moord op Ida Kleinstra wordt opnieuw iepenen. De inwenster van de blesse waard in juni 2018 naar Wenning deersketten. Ontroffen DNA-materiaal is met nieuwe technieken besjoen en jouwt aanleiding voor een nieuw onderzoek. Daarbij worden ook nieuwe zoeken jet. Bij de Friese Rabobanken verliezen honderden medewerkers haar baan. Door een landelijke reorganisatie sluit de Rabobank de komende jaren meerdere kantoren. De vakboen verwacht ze dat de gevolgen in Friesland groot binnen vanwege de geervoeging met de Frieslandbank. Personeel van Prins Dokkum had het werkdeellijn. De directie van het Noorse memmerbedrijf Safe Road wil de productie van vangrails verplaatsen naar het boetelaan. De actievierders strijden voor behoud van werkgelegenheid en voor een goed sociaal plan. Het Frieske Geer vindt dat grijdevoegels de dupe binnen van het verjijen van roeken. In zowel de gemeente Tietjerkstradeel als Ljouwert binnen of worden roeken verjagen naar grijdegebieden. Deze vogels zeggen roeken als gevaar en verlitten daardoor gaan nesten met jongen. Juren vannacht flinke opklarings en kans op mist. Het vriest een paar graden werd door het plaatste glad wezen in. Morgen zinnen en let er kans op wat regn. Het wordt 4 graden bij een matige noordwestenwind.